Nederland, de onrust is wedergekeerd. Nieuwe Honden is namelijk terug op het Vista College. Welkom bij de allerlaatste aflevering van het Nieuwe Hondenjournaal. Vorige week hebben we gezien hoe ver popmuziek is met de voorbereidingen van Nieuwe Honden en wat hun gedachten zijn over de liefde. Deze week zien we voor één laatste keer hoe ver onze opleidingen zijn met de voorbereidingen en is Laura voor het laatst op een prachtige locatie. Dus gauw door naar Laura. Vandaag zijn we in het Eyewitness Museum in Beek. Het Eyewitness is een bijzonder museum, want het laat namelijk de bezoeker ooggetuige zijn van de Tweede Wereldoorlog. In zo'n 13 diorama's met 150 levensechte mannequins en originele attributen worden verschillende oorlogsscènes uitgebeeld. De vraag van deze week is dan ook, zou jij ooggetuige willen zijn van de Tweede Wereldoorlog? Ik vind het wel belangrijk omdat er wel heel wat gebeurd is en dan is het wel gewoon respectvol en belangrijk dat er aan gedacht wordt. Ik vind het wel super vet, want dan komen we met een idee en dan duurt het een tijdje voordat de opbouw is en dan wordt het opgebouwd en dan begint het er te komen en dat is wel heel vet om dat te zien en dan begin je ook te realiseren dat het echt gaat gebeuren en dat er echt werk van gemaakt wordt. We zijn nog best wel ver, het podium staat helemaal en er zijn nog heel wat lampen ingangen en ja, vandaag komt de rest, dus het wordt allemaal klaargemaakt, dus het loopt allemaal goed. Bedankt voor het kijken naar deze allerlaatste aflevering van het Nieuwe Hondenjournaal. We hebben gezien hoe ver podiumtechniek is met de voorbereidingen van Nieuwe Honden en we zijn meer te weten gekomen over het thema oorlog. Tjus! Het spel is over. We hopen jullie natuurlijk allemaal terug te zien op 13 en 14 november in ons theater op het Vista College in Heerlen. Hopelijk tot dan!